Ik dacht dat we dit hier voor de 8e of de 9e keer deze keer dit doorgejaren. Wat maakt dit nou altijd zo leuk hier in Veenwouden? De gezelligheid, de sfeer eromheen, de mensen die hier altijd komen. Nou, dat bloot altijd mooi en wie doet ik voor het dorp. En iedereen die komt hier altijd heen. Nou, vooral de gezelligheid, dat is, daar doen we het voor. We proberen die altijd een nieuw thema te zoeken en wie als vrijwilligers zijn, die heb ik altijd verklaard. Het thema dit is proud to be fout. Wij proberen de meesten boeten, de vrijwilligers om te stimuleren om verklaard heen te komen. Zitten van 12 tot 4 zitten wij en dan gaan wij tot 8 uur. En 8 uur is dat helemaal gebeurd en dan is het dicht en dan gaan de mensen nog wat doen, jongen. Ze zijn nu weer ontladen, dus je kan even genieten ervan.